Spannend weekend, hè? Ja, het is gezonde spanning. Wij kijken met veel plezier naar dit weekend uit. Het is een belangrijk moment voor Tialf. Want jullie hebben natuurlijk het afgelopen jaar heel veel voor de kiezer gehad met vernieuwing, verbouwing. Maar jullie hebben ook te maken met keiharde deadlines, hè? Ja, wij wisten van begin af aan dat we onder hoge tijdsdruk stonden. Dat wil zeggen, de bouw moest op tijd klaar zijn en dat is op 15 oktober gelukt. We moesten om 5 november moesten we open voor het publiek en dat hebben we ook gehaald. En het komend weekend is de internationale toppers zijn hier en draait Tialf echt helemaal in het geheel. Dus over 2 dagen hebben wij onze laatste deadline gehaald. Voor het eerst in het vernijde Tialf een vrouwenbekerwedstrijd. Ja. Hoe spannend is dat? Nou, dat is vrij spannend. Het ijs is voor ons nou sinds maar het tweede seizoen dat we met de installatie draaien, zoals we gewend zijn. Alleen het pand is nog helemaal klaar. Alleen de infrastructuur die is nog net helemaal klaar. Iedereen die moet er wat aan wennen aan de plakjes die ze krijgen. En het eerste toernooi is natuurlijk in die zin altijd wel een beetje bepalend hoe het verder gaat in het seizoen. De mensen die moeten de route weer wat vinden in het pand. De fitnesshal is opgeheven. Dat hebben we nou in pand op de tweede etage aan de westkant. Dus voor de rieders en coaches is het even wennen dat zij toch de tunnel dit aankomende weekend naar hun faciliteiten moeten. Ja, wij kunnen wel zeggen dat we klaar zijn, maar onze gebruikers die bepalen het echt. En die komen nog langs van waar zit het stopcontactje precies voor mijn, noem het maar op, en waar kan ik hier mijn handen wassen. En dat gebeurt nu. Dus je ziet heel veel mensen over de hele wereld Tialf binnenstromen. Ze zijn wel dol enthousiast. De toppers zijn heel erg lovend over wat ze hier aantreffen. Maar het moet ook nog gebruikt worden. En we zullen het zien. Elke dag leren we ook weer hoe het beter kan en hoe we de gebruikers van Tialf het beste kunnen ondersteunen. Maar ik ben zeer optimistisch. Ben je hem klaar voor de eerste vrouwenbekerwedstrijd? Ja, we zijn tot zover klaar. Er moet nog een heel soort gebeuren. Op alle zalen en alle faciliteiten die we nu te bieden hebben. Maar we nog een hoop werk doen. Maar daar hebben we in principe nog 2 dagen voor. Eén ding maar we nog wel klaar maken, dat moet morgen al klaar worden, dat is de lotting. En de lotting gebeurt altijd een dag voor het evenement uit. En dan hebben we de medisch eerst de scheidsrechtersbijeenkomsten. En de tiertwaarneming komt dan heel bij elkaar. En alle coaches van alle teams komen bij elkaar. En dat maken we dus morgen om 10 uur moet daar alles klaarstaan. En dan om 6 uur de lotting. En dan hebben we de eerste dag erop zitten van ons toernooi. Dus die ruimte moet morgen in ieder geval klaar worden. Beschouwen jullie dit ook een beetje als de vuurdoop? Ja, dit is de echte vuurdoop. Het is bij de World Cup ook nog, dus we zijn in beeld over de hele wereld. Het is ook wel mooi dat het nu gebeurt en dat we voor het EK in januari helemaal klaar zijn en alle kinderziektes eruit zijn. Hoe is maar de stress? Nou, dat valt op zich wel mee. Alleen de krijg is, wij varen toch een hele soort op de ervaring van onze eigen ploeg en de hulp van alle vrijwilligers die erbij omrennen. En we weten gewoon dat de mensen die er al 44 jaar komen en die dat vol energie en vol overgave doen. En ik denk dat we met elkaar als gevestigde ploeg, het wel handel je kennen, maar het is vaak zo, vrijdags is het druk, 's nachts wordt het wat minder druk en 's nachts kunnen we, ik wil het net zeggen, maar haast achterhoel lezen. Wat ervaart u nou het meest? Een soort prettige spanning of is het toch een beetje stresserig nog? Ja, het is wel een beetje stresserig en dat komt omdat als het weekend afgelopen is, dan gaan we ontspannen. En tot die tijd blijft de drukte volledig op. Wat moet er gebeuren om Snijden te zeggen, het is goed geweest? Dat iedereen tevreden is en dat ze met een voldaan gevoel naar huis te gaan en het idee gewoon had dat ze echt te gast zijn bij Tialf. Dat is voor ons het belangrijkste.